Nou, goeie. Goeiedag. Wat ben de man aan het doen? Wat van doen? Nou, eigenlijk niks. Nee? Nee. Nee, wat wij praten, we slaan hoeren. En wat wordt er bepraat dan? Ja, iedereen die langs zit, die krijgt er alles mooi. Ja? Ja, zo ben wij. En hoe gaat dat dan? Nou ja. Nou ja, het hoort zo het steeds hebben. Net te volle vertellen, want Ja, dat is mooi. komt op beelden. Is het niet, Ik ben toen met de kabels die het beeld bij hun. Ja? mooi, dan zit ze u zaten nou. Ja, ze doet toeren. Maar zit je hem hier vaak dan? Nou ja, elke media heeft problemen. Maar je die, nou, de eerste niet 3 uur voor 2 uur tot 3 uur is dit drukte. Oké. Dus nou, maar je hebt in elkaar en je hebt je ervoor. Nou. Ja. Je moet nog eens even de polen aan, nou, zeg ik altijd maar. Jawel, hè? Ja, wist. Dit is je ontmoetingspunt. Nou, we hebben net een café meer, dus Nee. nee, dat is een groot gemis. Ja. Ik weet toevallig even, mijn vriendin kwam krijgen, dus dat terecht. Ja, hè? Ja? ja. Ik jou er maar net antwoord op, Loek. Maar je bent hier wel te vinden bij de man. Staat tussen de Ik zit nooit bij de man, ik ben niet aan de andere kant. Ja, maar hou je deze man ik wat in de gaten hier? Nee, deze man ben zelfstandig, hè? Ik fiets maar het waterbos even rond, nou, en ja, er moet niks aan het komen, ja. Nee, hè? Ik ben net een scherp, maar ik wil graag alles weten. Nou, en wat zijn de nijtjes van Joert dan? Nou, dat weet ik niet. Dat is net weer volle nijs, jongen. Wie net volle nijs, jongens. Nee? Nee. Maar is die meneer dan van de meeste praatjes? Ja, dat hoor je, hè. Jawel, hè? Ja. En dan weet ik alles. Ja? Sorry, Ja. ik ben niet wat verder op de Bietmarsum, nou die kant uit. Nou, op een boerderijtje van 80 jaar of 50. En ik ben ook wat burgemeester van die straten. Oh. Dus dan ben je een beetje van naam, nou. Maar is dat Kees een burgemeester of Nee, heb je dat zelf? nee. Dat heb ik zelf uit vandaan. Ja. Nou? Ja. Maar Jo heeft nog wel wat te zeggen. Ja, nee, Jo luistert er meer. ja, ik ben trouwd, dus ik ben verwend om de bek te houden. Nou, het was best wel een beetje nice, hè? Nou, maar Jouke. Ja, Ja, ja. nou, weer, net volle te zien. Nee, hè? Het je plastic ervoor, no? Ja. Ja, het is helemaal oorschermen. Dus hij vond dat jij moet je praten bij je plek dat het alles voorbij is. Oh, Jij er wel net met zo'n beetje praten. Nee. Nee, het is... Ik net mij de burgemeester van Nee, ik ken hem ook kwalijk. Oh, ja, je zegt wel even naar Boer zoekt vrouw? Ja, zeker dat het ook altijd al. Dus, nou, Oh. Ja, prachtig. Nou, dus, Ja, is dat dat is wel vrijwillig, ja, dus... net verplicht. Nee. Nou, ik zeg, ik ben niet alleen, dus ik ken het zeker ook wel. Ja, dat- Als ik zeg, ik mag film hebben, moet ik het doe ik dat beetje spreken. Nou, Ja. nou, Dan moet je ophouden, want ik zit erbij. Ik ben getrouwd dat Ja. dat hele wezen praten.